Herman, we zitten hier bij de Steunpunt Studerende Moeders, hier in Rotterdam. Zojuist geopend door minister Plasterk. U komt zelf uit het bedrijfsleven. Hoe bent u betrokken bij deze organisatie? Annemiek had haar kinderen op de kinderopvang bij het dagverblijf waar mijn dochter ook werkte en waar ik ook heel veel kennis had bij de leidster daarvan. Annemiek had in die tijd problemen met de kinderopvangtoeslag en het terugbetalen en de problemen bij de Belastingdienst over haar heffingskortingen. En toen werd ze aan mij gevraagd of ik haar daarbij kon helpen. En ik heb daar een aantal keren geholpen met alle formulieren en de formaliteiten. En in de loop der tijd kwam via de website ook wat vragen over fiscale problemen die ik aan Annemiek door kon geven en op de website kon worden beantwoord. En daarna heeft Annemiek een prijs gewonnen bij de Hogeschool Rotterdam. En met dat geld heeft ze een stichting opgericht. En een stichting heeft een bestuur nodig. En toen heb ik me voorgesteld als bestuurslid. En dan kan een stichting ook operationeel worden ingeschreven. En vanaf dat moment, dat was in oktober 2006, is de stichting dus actief bezig geweest met allerlei problemen aankaarten. Het opstellen van een rapport, presenteren van het rapport aan de minister. En dat heeft nu geleid tot een voltallig bestuur en het beginnen van deze kantoorruimte. Onderweg naar deze dag van vandaag, wat zijn de struikelblokken dat u en Annemiek zijn tegengekomen? De grootste struikelblokken die we zijn tegengekomen was het probleem van de financiën. Alle activiteiten kosten geld. En om aan die financiën te komen, als je als non-profit organisatie gaat beginnen, dan heeft dat natuurlijk heel veel problemen. Je moet een website opbouwen, dat is een webhosting aan, kost geld. En al dat soort problemen, het aankloppen bij het ministerie, gemeente, sociale dienst van Rotterdam, met name het JOS, aanvragen indienen voor subsidies. En na heel veel moeite en activiteiten om dat te ondersteunen en te motiveren, hebben we dus nu geld gekregen van JOS onder andere. En wat de minister net ook heeft gemeld bij de opening, een ondersteuning voor de komende 2 schooljaren. Om in ieder geval dit steunpunt financieel te kunnen runnen, de huur te kunnen betalen, de directeur ook een inkomen kan geven. En dan moet de stichting verder worden uitgebouwd. Het probleem is niet een probleem dat niet bekend is. Het is een landelijk probleem, het is een groot probleem. Zowel voor autochtone als allochtone mensen die hier in Nederland wonen. Waarom wordt er nu pas zo'n actie ondernomen en zijn er geen betere plannen voor? Ik denk dat dat ligt aan de persoon van Annemiek. De problemen die zij, maar niet alleen zij in het verleden tegenkwam tijdens de studie voor juist deze doelgroep. Dat Annemiek zich daarvoor heeft ingezet om datgene te kunnen laten doen door de anderen. Dat het wiel niet voor de tweede keer hoeft te worden uitgevonden. Dat de wegen die zij heeft gevonden om die problemen aan de kaak te stellen, dat anderen daarvan kunnen profiteren. Dus met andere woorden, zij heeft dus degene wat de beleidsmakers eigenlijk hadden moeten zien, heeft zij zelf mee te maken gehad. Door haar ervaring heeft zij gedacht, oké, wat ik nu ervaren heb, laat ik een andere moeder niet in de steek. Ik ga op mijn manier de mensen proberen te helpen, dat tot de dag van vandaag eigenlijk een stichting is geworden. Ja, inderdaad. Eigenlijk is het bij de beleidsmakers, en misschien een leuke woordspeling, een ondergeschoven kindje geweest. Nooit rekening gehouden met deze doelgroep. Terwijl er voor andere doelgroepen, en ik denk dan aan topsportfaciliteiten tijdens de studie, die wel worden begroot en begeleid, de topsporters, dat een, naar mijn mening, grotere groep van studerende moeders, dat die dus nu pas naeilen in dit beleid. En dat het ministerie ook nu tijdig heeft onderkend dat die groep die ondersteuning, begeleiding nodig heeft. Herman, u hoorde de minister net een aantal mooie woorden tegen Annemiek zeggen. Wat is uw reactie hierop? Die woorden die heeft hij ook al eerder uitgesproken in, zeg maar, beslotere kring. Onze reactie daarop is dat het heel fijn is dat het ministerie ons daarbij ondersteunt. En dat de minister ook aangeeft dat de strijd nog niet ten einde is. Er moet vanuit deze situatie nog behoorlijk wat werk verricht worden om niet alleen het ministerie, maar ook de lokale beleidsmakers en de hoofden en besturen van de scholen en de onderwijsorganisaties, dat die dan ook weten dat dit soort problemen er zijn en moeten worden opgevangen. En ook de weg vinden naar de stichting toe.
En dat ook de weg vinden naar de stichting. En dat kan dan via de website die netjes is geopend ook door de minister. En het feit dat niet alleen de school, de bestuurders van de scholen zich anders moeten opstellen in zo'n situatie. Maar een praktijkgeval wat onlangs naar ons toegeventileerd is door een beroepscommissie. Die een studenten had een beroep aangekaart dat ze was uitgesloten van examenactiviteiten vanwege haar zwangerschap. Die studenten hadden een protest ingediend en dat is door die beroepscommissie is dat toegewezen, dat beroep. En die commissie heeft ook specifiek naar onze stichting een bericht gestuurd dat dat mede dankzij de inzet en de activiteiten van Annemiek namens de stichting dat tot die uitspraak is gekomen. De komende moeders hebben dus nu een steun in de hand waar ze kunnen mee opbouwen als ze struikelblokken tegenkomen. Ja, inderdaad. Als ze struikelen kunnen ze verwijzen naar die uitspraak en de schoolbesturen zullen dan ook inderdaad acties moeten ondernemen om dat soort problemen binnen die school in goede banen te kunnen leiden. Ja man, WWW Studerende Moeders. Als je de naam hoort, zou je zeggen, oh, dat is een website waar alleen maar moeders hun dingen kunnen gaan zien. Is dat zo of staat die open ook voor anderen? Hij staat open voor iedereen die studeert en tegen de problemen aanloopt die met name studerende moeders. Uiteraard is het ook voor studerende vaders die in die situaties liggen dat de moeder er niet meer is of de moeder, dat het gezin uit elkaar gevallen is. En eigenlijk moet je net eender als in de advertenties lezen, studerende moeders, M-V, man-vrouw. Die keuze moet je dan kunnen maken. Ja man, ik ben accountant van beroep. De studerende moeder loopt tegen een probleem aan dat sommige delen van hun geld als inkomen gezien wordt door bepaalde overheidsinstantie. Wat kunt u ons hierover vertellen over de definitie van inkomsten? Hoe kan een lening van een student onder inkomsten vallen bij bureau A en bij bureau B wordt het als zijnde een lening gezien? In het bedrijfsleven is inkomen feitelijk een bedrag waarover je kunt beschikken zonder dat daar in de toekomst verplichtingen aan liggen tot terugbetaling. Leningen die je krijgt van een bank of van een instelling horen niet tot het inkomen omdat dat geld te zijner tijd moet worden terugbetaald. En bij de overheid is er heel lang de situatie dat men ziet inkomsten als geld wat binnen een bepaalde periode binnenkomt. En uitgaven, kosten, lasten dus, als geld wat in die periode eruit gaat. Geleend geld was dus voor de overheid inkomen. De terugbetalingen was voor de overheid in het verleden uitgaven, lasten, het kasstelsel. Maar in de economie is er geen sprake van kasstelsel, dan is inkomsten geld wat je kan besteden, vrij kan besteden. En een lening zal je te zijner tijd moeten terugbetalen. Dus hoort dat niet feitelijk tot inkomsten. De gemeente Spijkenisse heeft in het verleden gehanteerd dat geld waarvan je aangaf dat je het moest terugbetalen, dat je wist dat je er geen recht op had. In Annemieks geval was dat dus de heffingskorting die ten onrechte werd uitbetaald en dat Annemiek het niet kon stoppen. Het feit dat dat geld op haar rekening kwam, werd door de gemeente Spijkenisse beoordeeld als het zijn besteedbare inkomsten. Op het moment dat dat moet worden terugbetaald, wordt er alleen maar rekening gehouden met die uitgaven als het inkomen zodanig is dat die terugbetaling leidt tot een inkomen onder de bijstandnorm. Op het moment dat je dus meer verdient, dan stelt de gemeente Spijkenisse, in die periode stelden ze, dan kan je het makkelijk terugbetalen. Dus op de momenten dat je er recht op zou hebben gezien de inkomsten, het feit dat je ten onrechte geld krijgt, werd beoordeeld als zijnde, dat kan je nu besteden en als je het moet terugbetalen, zien we wel weer. Dus met andere woorden, de gemeente helpt de studerende moeders zelf in de problemen? In zo'n situatie worden de studerende moeders in de toekomst in de problemen gebracht. Op dit moment zijn er allerlei regels en overleg met de gemeente dat die situaties niet meer voorkomen. Ook dankzij het feit dat Annemiek daar bij de wethouder het een en ander heeft uitgelegd, zodat dat nu niet meer voorkomt. Dank u voor deze interview. Graag gedaan. Veel succes met de stichting.
En hoop dat de komende moeders en de moeders die nu zijn ook veel gebruik kunnen maken van zowel de website en uw steun en Annemiekes steun. Dank u wel.